Meesken, welkom bij de tweede uitsturing van Doch het van je dorp in Reduzum. Brecht, wat doet Stoon jonker mij? Nou, mijn mem is je jood net, dus ik val jood van mijn memmin. En doos zoest het jood even iepen je. Ja. Zeg dan maar in de camera. Meesken, welkom in Reduzum. Meesken, welkom in Reduzum. Nou, een pracht iepening, Brecht. Maar stel die kant eruit. Dat is de groet naar hem heute man. Het stek maar wel iepen. Want ik wil wel eens even zien hoe het mijn Luwe je vergeet. Nou, ik ben heel benieuwd, mensen, hoe het Luwe en Pieter in de caravan je vergeet. Hey, Luwe. Wat is het, joh? Nou, ik ging wel eens in huis. Maar dit weer de afspraak net, toen heeft hij taschool bij de hand. Ja, nou ik ga skimmen over die vent, ik ging wel. Wij moeten nog Ja. dat snoeien. Geen er eens even bezitten, Luwe. Nee. Wij hebben van een week afpraten, een man, een wut. Wat is je nou precies aan de hand? Ach, die vent er toch niet aan boeren en schieten en zorgen met me van met in een aantal wetter op de beelig. Luwe. Ja, ik heb me nooit. Ik Dan wil heeft hij nog van Pieter. Ja. Maar wat kan ik er aan doen om dat beter te krijgen? Nou, ik zou het niet weten, echt niet. Kan ik daar net ergens maar helpen dat het voor jou wat aangenamer wordt in deze caravan? Oh, als het nog van een vrouw zwaar je koers, dan zou het misschien nou wat helpen. Een vrouw? Ik ben van een vrouw, zwaar. Ja, Maar wat ben je in eerste van een vrouw? nou, als ze maar leef is en wat zachtaardig. En als ze nog de zaakje dus een beetje skimmen als je koer, dat zou ik wel heel mooi werden. Luwe, ik zit mijn best van om een vrouwensje te zieken. Als Toon mij belooft, net hier stiekem uit te naaien. Nou, goed. Meestal, je weet het. Luwe wil graag een vrouw. Ze moet leer wezen, ze moet wat poetsen kennen en ze moet aardig wezen. Nou, die is de vers voor te vinden. Maar dan wil ik van Pieter weten hoe het nou met Pieter is. Pieter zit hier te visken. Pieter, ik ben krijg bij Luwe en Luwe wil de caravan uitrennen. Wat Ja, is je er aan de hand? Ja, ik weet het net. Ik bracht hem vanmiddag naar mijn wetter en ik ging terug het land. Hij ging door het land. Ja, man. Maar hij vreeg het mij of ik een vrouwensje voor hem regelen kan. Nou, dat dacht ik al, dat er zo iets voor. Hij wil wat nog meer en zo. Maar daar is net volle moeite met hem. Nee. Ik heb hier geen probleem. Nee, Pieter was dan even met mij komen, dan kan je misschien al iets wat goed maken. best. Dan gaan we even naar de caravan weer om. En dan hoop ik dat we die en Louis zo vier krijgen kunnen om toch morgen terug te keren. Ja. Meestal, dit is toch wat hier op een set van de caravan. Maar dat zag je voor, Pieter, schouw eens even weer aan. Ik vind dat dit toch wat oors maakt. Kom, mooi dichterbij. Louis en Pieter. Nou hebben wij deze afpraten dat je 4 dagen en 4 nachten maar je 2 wezen zonen. Louis heeft mij vragen om een vrouwensje, dat zal ik bij Jerry. Louis, kiest jou dan beziek je om met Pieter hier nog wat te bivakeren, joer? Nou, als dat valk redelijk is, dan zeg ik het nou zo moet zijn. Pieter, mag ik wat voor jou doen? Nee. Regelen maar vrommers voor die vent en dan is dat klaar. Nou, dit wordt hier gedreigd, meestal. Als er een online is, als er een op televisie shot, dat wij hier een vrouwensje krijgen kunnen, zou ik dat heel fijn vinden. Ik denk dat ik nou maar oormaat naar de tafel. Bij mij aan tafel zit Joort Marianne Kemmeren van de Vrouwen van Nu. De Vrouwen van Nu, wie jet iets de plattelandsvrouwen. Marianne, wat is het verschil tussen de vrouwen van nu en de plattelandsvrouwen? Op zich is er hier en dan niet verloren, want wij binnen nog steeds heel gruts op uw namen. Maar wij binnen wel meegaan met uw stiet. Even wacht. Och, meisje, hier rent Samarie in het beeld in. En die brengt die man wat. Hartstikke mooi. Sokken. Wat heeft u gekregen, Pieter? Zakjes. Zeur eens even. Denk Nou. van een peken van Leeuwen. Leeuwen. Nou, dit is prachtig. Sorry Marianne, maar geen terug. Bij die plattelandsvrouwen, daar ben je voorzitter van. Wat maakt je daar wel net verkennen en wat maakt je daar wel net verdwaan? Oké, nou allereerst, wij heten nou eens officieel Vrouwen van Nu. Ja? En als voorzitter nou, is het meer van leiding Jan. Beziek je om dingen te sturen. Dat Elsen en ik om bar komt mee het praten. Het steeds één of dezelfde persoon of personen. Gewoon zien of alles wel goed gaat. En heel veel taken delegeren. Prachtig. Maar hij hem als vrouw van nou, ik een motto. Tuurlijk, want kijk, dat is wat wij dus al zeggen van Vrouwen van Nu. Het is Vrouwen van Nu is er voor jong en oud. En Hielendal van deze wereld. Oké, dat is prachtig. Maar nou wie ik les bij mijn vrouw en die hield ze mij over open.
Wat is open precies? OIPEN staat voor ontmoeting, inspiratie en plezier. En wanneer wij elkaar maar moeten, of nou is de vrouw van uw eigen oordeling of verder dan ik, en voor wat voor activiteit, dat is dus al de ontmoeting, dan hebben we een hele grote inspiratie van uit het thema wat wij jaren, de workshops die wij doen, maar ook van elkaar. En we altijd een hele grote willen. Dus vandaar OIPEN. Prachtig. Want dit is een mooi peteer. En je zijn heel mooi dat je workshops doet. Maar die workshops, die laten wij hier aanst online zien. Maar meestal, ik denk dat het prachtig is om nou eens te zien hoe de vrouw van nou het filmpje van de dag opnam ha. Heel mooi. Pop, ja, maar mij. Sis, ik kom wat later thuis. Ik kom kijk waarom van Nordic Walking. En nu hebben we eerst een high tea van een vrouw van nu. Ik weet net kijk hoe laat, maar kerst door de kids kunt squalen Helly. Nee jong, ik weet net hoe laat ik thuis ben. Nee, dat hing er wat van ouw. Ik met je de boel ik nog opruimen. Als pas zit, daar ken ik er net samen uit erin, nou. Oké. Doei, later. Hoi Carrie. Hoi Afke. Bist je pas spat even toeren in West-Frankrijk? Nee jong, ik dacht ik met er maar eventjes van tussen. Hé, wat is dat ook even voor een aardig ding? Is dat een mini-laptop? Kerstens aan ding net. Dat is nooit zo mooi. Dit is een iPad. Handen joh. iPad. Handen. Zo, ik druk op dit knopje. Ja. Ik gooi er even doorheen. Ja. Druk ik hierop. De vrouwen van nu. Oh, ja. Hey, kerst ooit zien hoeveel mensen dat zich opjoen hebben voor die Twitter-cursus? Jawel, dat weet ik zelf wel. Dat hoek ik net eens zien. 16. 16 vrouwen hebben Nou, op jong. Dat is mooi. Ja. Geweldig. Ja, dat vind ik ook. Ja. Hey. Die orencursus. Relax zonder seks. Bebe. Dat is goed. Dat moest niet. Waar weer gewoon bij. Vrolijk? Nou, zo'n cursus is ik wel wat van mijn vrienden en mij. Kom ik nog eens om wat andere dingen te. Dus wij zijn nog net zo lang hier het dus en ik wil wel een beetje in de kunde komen. Kan ik lid worden? Ja, wees, maar we hebben net alleen deze cursus, ja. We hebben volle meer cursussen. Ja. Aquajokken, fietsen, quilten. Ja. Bridge, bloemskikken, tuintje, lezing, sculptuur. Oh, ben ik er al bij. Allemaal, Marianne. De vrouw van nu is leren van gisteren, dromen van morgen en vandaag leven. Goh? En dan zit ik hier nou bij de workshops. Je zul je nou 2 workshops en aanschrijven. Nou wat workshops te zien. De eerste workshop, dat ik hierbij zit, is nevens mij quilten. Ja, dat is het. Waar ben je op dit moment met dwaande? Nou, ik ben aan het aanmaatje van een quilt. Ik zal het liever zien laten. Het ben wat ouderwetse kleurtjes, zeggen ze, maar we hebben op tafel wat fleurs lezen. Maar dat hier we krijgen leerd. En ook dachten we, dan moeten we het ook maar even zien laten. Prachtig. Dat heet eigenlijk de hexagon. Oké, prachtig. Maar waar ben je met dwaande? Ik ben bij Atarashi ondergang. Dat is eigenlijk Japans vouwwerk. En dat wordt natuurlijk ik mijn papier in, maar ik doe het maar lapjes. Schitterend. Ja. Het ziet er prachtig uit. Ja. Hoe vaak in een week ben je in dwaande met dit spul? Wij hebben 1 keer in de maand een bijeenkomst, maar thuis zijn we er volle vaker mee bezig. Soms wel elke dag. En ben je nou met een veldje bezig of maakt het oors nemen? Dit is een onderzetter, maar een stitcherie nemen ze. Een soort beduurwerk is het. Oké, prachtig. Schitterend. Vrouwlie, mag ik je een vraag stellen? Luwe had eigenlijk flat van vrouw misschien de caravan. Had ik in je vriend daar belang bij? Nou, nee. Dit zal wel moeilijk worden. Nou ga ik hier nou iets. Nou, dit vind ik dan wel bijzonder interessant. Ik denk dat ik hier de cursusleidster bij me heb. Ja, dat klopt. We hebben deze vrouw in met dwaande. Die zijn bezig om een beeld te maken van Uitstien. Tjeppie die is al een hele eind. Die is een olifant aan het maken van kalkzandstien.
En Henny die is krek begonnen met een hele roege stieren. En dan probeert ze zo heel langzamerhand een leuk beeld uit te halen. En maar wat het worden wil, ja, dat is nog een verrassing. Ik ben heel benieuwd. Wat moet dit worden? Nou, ik zou er hier een kopje in en een zeehoen of een lam. Eerst het kopje er wat in en dan zullen we wat de rest Nou, toen mevrouw dat correct zei, toen dacht ik van, het kon wel een zeehoen worden. Nou, dan maak je er wat van. Prachtig. Ja. Maar je nest, dat klinkt wel aardig zien. Nou, dat kind het ons, dat moet een olifant worden. Dat zou hartstikke goed. Ben je zo gek op olifanten? Ik vind olifanten prachtige beesten. Heb je thuis meer olifanten staan? Nee. Maar ik moet deze maar in de Prinsentuin zetten. Oh, prachtig. Bij jou thuis in de Prinsentuin? Nee, de Prinsentuin is hier midden in het dorp. Midden in het dorp? Daar hebben we een plantje en dan kan mooi dit beeld staan. Dan kan iedereen aast van jou beeld genieten. Dacht ik. Hoe lang denk je dat je naar werk gaat? Nou, per dagen. Dat Prachtig. zal er wel klein wezen. Maar vrouw, dan heb ik een indringende vraag. Luwe het eigenlijk verlet van een frommeske in een caravan. Is het ik wat van je? Nee, ik heb nog een hielke. Nou, ik weet net wat dit worden moet. Ik denk dat ik maar moet naar de bakfiets. Joet hebben we in de bakfiets. Ik zorg dat ze er net zitten. Maar Joet hebben we in de bakfiets. Ach heer, wat doe jij hier? Verlet van hout weer toch? Verlet van hout. Prachtig. Pieter, er komt wat hout aan. Nou, prachtig. Je zit er al. Lambertus in de bakfiets. Geweldig. Lambertus, dit moet voor die appeltje eitje worden. Meer dan appeltje. Ja, want ik zou die geregeld op die skilers of op die fietsje dwars door de duizend met gaat en vriends scheuren. Dat dit is appeltje eitje. Heel mager. Lambertus, mooi dat is mezelf alleen onderzetten hast. We proberen je om eerst in het groene te komen. Dus van mij moest het iets meer gang zetten. Oké. Ja, let het samen. Bij me Bertus in de bakfiets zit Jeannette Bokma. Jeannette, dat bent van de volleybalclub. Maar nou weet ik dat je hem wel eens de heldere luchtnaam waren. Wat is dat voor bijnamen? Nou, dat is naast het volleybal houden ik wel van een glasje. En ik van het lucht. En vandaar is ik dus de sponsors. En daarom nemen ze dus de heldere luchten. Prachtig. Maar wist wat ik jaren, nou heerst het door het bier, dat je hem in maar een bijzondere gave in. Look eens wat de hut, Lambertus. Nou ram staan ze dus hele energieopbrengst aan. Beetje langzamer. Maar wat we rond naar die 80. Ja, als dat er ook is, dan is het prima. Ja, keurig. Houdt dit vol? Jeannette, ik vraag er naar die bijzondere gave van die ene man bij hem in de ting. Ja, het klopt. Het gaat dus inderdaad weer over het bier. Het is zo dat ze drinken net alleen nog die man, maar ze brouwen het zelfs ik. Prachtig. Maar, kun je mij vertellen, Jeannette, heeft u eens iets bijzonders mooi maken tijdens die volleybalcarrière? Nou ja, een heel soort dingen hebben we natuurlijk beleefd. Maar ik denk, misschien is het wel even leuk om te nemen. We hebben vorig jaar hebben wij afscheid naam van onze voorzitter Gert van Essen, die is er mee ophouden. En toen hebben we er natuurlijk ook wel een heel leuk feestje van maken. We misschien al niet eten wist. En we hebben een hele gezellig jong van maken. En nou is het zo, dan heeft Gert van Essen er een hele leuke hobby van oorhouden. En wat doet hij dan? Buikdansen. Buikdansen. Ik vind het een pracht einde. Lambertus, dat heeft geweldig fiets. Volgens mij kan je toch wel stoppen. Jeannette, bedankt voor dit mooie interview. Doe ik de knop vooruit. En dan denk ik dat we nog maar oormaten naar de kijkersvraag. Ja hoor, en nu voor de derde keer de prijsvraag. Hallo, telefoon. Dat mocht dan net. Jeannette, dan is er net onder de uitzending bellen. Wat zou je? Dan hast de prijsvraag. Oké, wacht even. Meesken, pak pennen en papier. Hier komt de kijkersvraag. Dank je, Jeannette. Dat is een hele mooie. Hey, ontmoen hè? Ik mis die nou al. Meesken, dit weer Jeannette. Maar de kijkersvraag. De kijkersvraag is, welke kleur hier de man op de bakfiets aan? De jongensvraag is dus, welke kleur hier de man op een bakfiets aan? Ontem mij sneeuwen 12 uur, kun je mailen naar kijkersvraag@reduzem.com of sms'en naar 06 42 02 66 87. Weet je het net meer, zoek dan even op reduzem.com. Zo,
Ineke, Hey Harold. wat bestel je hier? Ik in de Leeuw en Peter ta. Ik wil wel een paar dagjes uit van huis. Ineke, wacht eens even. Dat was er net, zei ze, dat stal bij die man in de caravan. Waarom net? Ik snap dat het zo net was, maar ik in de Leeuw ta. Dus. Een soort succes, Leeuwen! Ineke. Pieter! Het wordt al minder hier. Als dit goed komt, nou dan weet ik het net. Hé, hey, Pieter, je wie al? De vrouw. Mag je eten? En ik heb poetsen. Oh, wat stoel je nou? Nou, poetsen. Leeuwen, in je verdij. Nou, dan is ze sneu. Leeuwen! Leeuwen! Hé. Hey. Ineke, wat bestel je? Nou, dan vreeg ik soms zachtaardig hier, en die etensierenkoord, en hier die poetsenkoord. Nou, hier ben ik. Ik ben al een paar dagen vrij. Nou, dat maar niet, hè? Wist het heel zeker? Ja, ik weet het heel Wist net zeker. was het mist? Oké. Nou, dan zie ik er wel een Pieter, jongen. Ineke. Ja, Arno? Sorry, ik ken er ik niet doen van. Nee. Leeuwen en Pieter. Wil je mee bij me komen? Alsjeblieft. Ja. Leeuwen en Pieter. Leeuwen. Nou heb ik het zwit in hier, zwit in de hand. Ik doe alle wat om een vrouwmeske te vinden. Komt hier een vrouwmeske, leef, aardig, kind poetsen. En nou? Ik zie het wel met Pieter, jongen. Daar heb je helemaal geen zin in. Doe hier geen zin in. Nee. Pieter, zo stoot nog wat met Leeuwen zitten? Ja, maar ik denk aan het even goed te maken van de jongen. Nog even een mooi feestje. Even zien en een stukje live muziek, oh nee. Een stukje live muziek. Mensen, jij hem dat? Een stukje live muziek. Ik kom aanstaan bij een bron. Ik zal het proberen. Ik denk dat we met oormatten naar de volgende paar workshops. Mensen, we hebben direct een workshop. Maar, hé, wat komt er aan? Er komt een vrouwje aan. Die zo'n stokje erin binnen. Vrouwje, waar gaan je hem heen? Nou, we gaan naar een kuieren. Nou, prachtig. Ja. Wat mooi heen? Natuurlijk, dat vinden wij hartstikke leuk, want het zijn alleen maar vrouwen. Een frisse man vinden we leuk. Nou, mooi. En waar gaan je ons al heen? Oh, rondom de duurzaam. En soms ik wel altijd naar vriendjes of richting Jensum. Wat voor jou het mooiste om te rennen? Heerlijk in de frisse lucht. En we moeten oren vraaien, het is geweldig. We praten over oren. Ik vind het prachtig. Vooral je rennen nou maar even mooi terug. Want wat ga ik hier? Nou, het is net een leeuwen. Blijken, koers toch samen even vrij? Ja, ik ga even een vervanger in de winkel. Even een vervanger in de winkel. Waar binnen je maar dwaande? We maken een grut blomstik voor op de tuintafel. Er komen straks nog een paar vaasjes op. En daar kun je dan elke keer weer nieuwe bloempjes in zetten. En dan kun je maar weer draaien. En dan kun je er de hele simmer mooi van genieten. Ja, daar staat het op het groen. Prachtig. Binnen je vaak met dwaande? Nou, net zo vaak, hè? Nee, in de winter meer dan in de zomer, hè? Vind je dit leuk werk? Ja, geweldig. Prachtig. Puur natuur, hè? Ja. Ja. En hier is je ook Trientje de Vries. Trientje, ik heb nooit ben dat ze zulke creatieve handen hier is. Oh, dat komt vanzelf. Je doet wat en je prutsen wat, maar we gaan goede lering, dat scheelt ik nog. Oh, schitterend. En ik vind het heel mooi om van niet wat de maatjes zijn, waar wel blommen in staan, maar we weten nog net wat het al je worden stil nog. Prachtig. Dus we zullen eens best doen. Het ziet er al prachtig uit. En hier, nou hier roek ik dan wat lekkers. Dit ben de vrouwen volgens mij van de hippe hapjes. Ja, heel dat woord. Hippe hapjes maatje wij. En wat moet ik me daarbij voorstellen? Nou, wij worden wel eens wat oors als gewoon altijd de stukjes cheese en de stukjes wast. Dus toen ben we op een cursus geweest, dat we leerd hoe we hippe hapjes maatje kennen. Prachtig. En wat voor hapje ben jij mooi aan het doen? Ik ben bezig met een salm, met komkommer en dille. En je naast Riekje die is bezig met guided cheese, met nutten en bieslook. En Els is bezig met een nutenboeter. Prachtig. Maar Els, ik denk dat is wel van de soort in. Zo stoel ik nog, want dan hoek ik net met een band te zieken. Bij Lou en Pieter in de caravan wollen. Nou, ik zie je liever een band. Een band? Ja. Wist al een band? Ja, wist wel. Wat dan? Ik weet wel een band. Zo is die van mijn belly wollen, kom ik zo bij die waarom. Ja, maar ik mijn hand even nog niet t-shirt houden vegen dan, want ja, is is wel goed. een beetje een boeterhand. Hindert niks, Heb hè? je wel wat Je mem was ik er wel even. Jawel, ik jij het aanst wel. Ja. Mensen, we gaan nog even naar de caravan. Ik ga Els even in de gaten en dan zorg ik als het regelwerk in. Jongens, ik heb haast een band van je. Ik weet net dat het regelwerk in. Even zien. Els steekt volgens mij de haan omheen. Els is toch een band? Of volgens mij het Els een band, jongens, ja? Mooi. Dan weet ik wel. Is het nou met er?
no matter. Nou, oké, Prachtig. nou hartstikke No mooi. matter komt die jongen spelen. Daar ben ik blij mee. Dat Ja. blijft mij. Maar Pieter en Luwe, dan wil ik één ding. Ja? Dat je het even goed op de workshop zetten, ja? Ja, oké. Prima. Ja. Mensen, het is prachtig. Dan wil ik jullie maar afsluiten met zongnacht. Volle plezier, zongnacht. Ontmoen. Afrika, manos pakanisu ondawayo, iswa imitanda so yetu, kosi sikalela, kosi sikalela, kosi sikaleli Afrika, mano pakanisu ondawayo, iswa imitanda so yetu, kosi sikalela, tina nusa pawayo. Bolsa moya, sikaleli bolsa, bolsa moya, sikaleli bolsa, bolsa moya, oride, kosi sikalela, tina lusa pawayo. Morena boloka se shabasa Jesu, o felicit valet macienieo. Morena boloka se shabasa Jesu, o felicit valet macienieo.